Hoi, welkom bij de Plezierinspiratie podcast. Deze reeks staat in het teken van werkplezier in het tijdelijke abnormaal. Ofwel de 1,5 meter samenleving in coronatijd. Bart van Luik, daar is er maar één van. Dat is wat klanten over hem zeggen. Bart is businesscoach, entertainer, eigenaar van het Veranderhuis in Doorn, founder van Door Training en Coaching, auteur van meer dan 70 boeken. Toch is er in al deze rollen een rode draad. Luister snel naar de prachtige verhalen van een inspirerend mens. Welkom Bart. Welkom bij deze podcast. Wat ik op je eigen website gelezen heb, Bart, is dat er maar één van is. Dat klopt. Vertel. Als je gaat kijken naar mensen, en bedrijven doen geen zaken met bedrijven, maar mensen doen zaken met mensen. En hoe meer je gaat komen bij het werk wat je dan doet, en dan schijn ik iets van nature te hebben meegekregen, dat ik makkelijk voor groepen sta, dat ik makkelijk kan presenteren. En dat deed ik altijd op mijn eigen manier. Ik heb wel naar anderen gekeken, maar ik heb er nooit van afgekeken. En als je dan voor jezelf kiest met de ideeën daarop, dat betekent dat je de inhoud, die soms ten opzichte van iemand anders hetzelfde kan zijn, maar dat ik die dan op een heel andere manier presenteer. Dat begint altijd al met wat doe ik aan? En dat aandoen heeft te maken, je staat voor een zaal en dat leer je tijdens presentatietrainingen, dat wanneer je een boodschap overbrengt, is 7% van belang op het eindresultaat. En die 7% is de inhoud. Dus de inhoud is maar voor 7% van belang. De tweede is de woordkeus die je gebruikt. Sta je voor directies of sta je voor monteurs? Sta je voor vrouwen of sta je voor mannen? Sta je voor jonge mensen of sta je voor senioren? Dat heeft altijd een woordkeus nodig die je moet met hoofdletters aanpassen. Dat doe je dan ook. Dan nog op je eindresultaat, op je succes, is dat maar voor 35% van belang. Dus je hebt al 7% dus inhoud. Ja. En de meeste mensen besteden altijd de meeste tijd aan de voorbereiding op de inhoud. Op de woordkeus wordt nauwelijks geoefend. Ze schrijven wel wat uit. En het laatste is het meest belangrijke. Dat is de performance. Dat is de manier waarop je het doet. De manier waarop je beweegt. De manier waarop je kijkt. Je mimiek. En daarvoor koos ik er altijd voor om andere kleding aan te doen. Daar is er maar één van. Die komt niet bij mij vandaan, maar die komt bij een aantal klanten vandaan. Die dan zeiden van Bart, zoals jij presenteert, dat kan niemand. Zoals jij dat doet, dat zie ik zelfs in heel de wereld niet. Ja. Dus vandaar de boodschap. Daar is er maar één van. Nou, een prachtig compliment als je het mij vraagt. Ja. Je bent businesscoach, presentator, founder van Door Training en Coaching, auteur van meer dan 70 boeken, entertainer, eigenaar van het Veranderhuis in Doorn. Ik heb vast nog iets gemist. Wat is nu de rode draad in wat je doet en gedaan hebt? De rode draad is sport. Ik ben geen topsporter. Ik ben niet hoger gekomen dan de hoofdklasse amateurvoetbal bij Neptunus in Rotterdam. Als keeper heb je Maar, wat zeg je? Als keeper of niet? Als keeper, ja. Oké, ja. Als keeper. Dan heb je al één ding, als keeper zijnde. De meeste keepers zijn licht gestoord. En daar ben ik er ook één van. Dat houdt dus in dat je anders naar het spelletje kijkt dan die 10 spelers met wie je speelt. Als je succes viert, dan doe je het altijd in je eentje. Maar je maakt toch onderdeel van het team. En als ik dan in de aanloop ga kijken hoe sport bij mij dan is geïntegreerd, dat had ook te maken dat ik in mijn aanloopperiode tot aan 1981, dat ik regelmatig van baan wisselde. Ik heb in heel veel keukens gekeken. En ik herinner mij nog een interview, een sollicitatie voor een baan, waar ik een goede kans voor maakte. En waar de afdelingsleider tegen mij zei, wat mij tegenvalt is dat je voetbalt. Ik zoek iemand voor sales en als ik zie wat je ervaring is, dan moet ik jou hebben. Als ik van andere mensen hoor wie jij bent, dan moet ik jou hebben. Maar ik vind dat ik jou niet moet hebben, want jij bent een voetballer. Ik zeg, dat klopt. Hij zegt, ik had dan eerder een tennisser verwacht, of een golfspeler, of een badmintonspeler. Ik zeg, dat klopt niet. Hij zegt, waarom niet? Omdat u geen verstand hebt van voetbal. Hij zegt, hoezo? Ik zeg, nou, je had aan mij moeten vragen, wat is je positie? Hij zegt, wat is je positie? Ik zeg, dan bent u nu te laat.
Want ik wil met iemand zoals u wil ik niet werken. Laten we dat er vast eventjes voorop stellen. Dat deed ik omdat hij niet voor mij gekozen had, kon ik dat ook zo tegen hem zeggen. Dus ik ben namelijk keeper. En een keeper in het team is een solist die heel goed in het team kan samenwerken. En verkopers zouden eigenlijk allemaal keeper moeten zijn geweest. En ik heb die meneer jaren later nog een keer gezien. Die zei tegen mij, Bart, je had helemaal gelijk toen. Dat was dan een domme opmerking van mij. Dus dan leer je sport. En op het moment dat ik dan met doorbegon, heb ik een paar jaar wat gedaan bij 2 trainingsinstituten. Iedere keer kortkrachtig. Want trainingsinstituten zijn over het algemeen mensen, kantoren, die zeggen tegen andere mensen wat ze moeten doen en ze doen dat zelf niet. En die trainers blonken daarin uit. Dat irriteerde mij, want ik vind wat je zegt moet je ook zelf doen. Dat is een heel belangrijk. Dat heb ik altijd gedaan toen ik verkoopleider was of verkoopdirecteur bij een bedrijf. Wat je dus zegt moet je ook zelf doen. Dat is heel moeilijk om te doen. Op het moment dat je dus dan sport integreert tijdens het leidinggeven wat ik dan deed, dan had ik ook wel eens sport bij. Dan begin ik voor mezelf. En toen begon ik met de eerste slogan, speel totaalvoetbal. Dat kon nog in 1981, want het kwam uit 1974 van het team rondom Johan Cruijff. En vanaf dat moment is sport bij mij steeds verder geïntegreerd. En later kwam ik erachter dat ik ook kon presenteren. Want ik vond dat ik helemaal niet kon presenteren. Want op de ATS kon ik geen spreekbeurt houden. Door de zenuwen, doordat ik door allerlei dingen werd afgeleid. Toen dacht ik van, hoe ga ik dat ooit onder de knie krijgen? Maar toen kwam ik ook weer klanten tegen. Die zeiden tegen mij, Bart, ik heb een presentatie gemaakt van iemand. Zo slecht, dat moet jij doen. Dus klanten vertelden mij dat ik moest presenteren. En vooral dat sportvoorbeeld moet je erin geven. Dat voetbalvoorbeeld moet je geven. Of dat voorbeeld moet je geven. En zo is vanaf de start met door, is sport continu geïntegreerd in bijna alles wat ik schreef en wat ik deed. En dat werkt, want sport verstaat iedereen. Je moet alleen veelzijdig zijn. Je moet zelfs boksvoorbeelden kunnen geven. Of judo-voorbeelden kunnen geven. Als je dat consequent doet, dan heb je hele mooie metaforen die 80% in de zaal gewoon begrijpt. Ja, afhankelijk van wie je tegenover je hebt. Ja, en vandaar sport is mijn rode draad en nog steeds. Mooi, dankjewel. Over door heb je het al gehad. Hè? Je bent daar in 1981 mee gestart. 81 ben ik begonnen. En ook een van de kenmerken van de trainingen die we deden, is dat de trainingen heel praktisch waren. Want als we het hebben even over sporten, en je gaat bijvoorbeeld naar een eerste tennistraining. Ik leerde op mijn 35ste pas tennissen. En daar zei ik dan tegen deelnemers, ik heb een tennistraining gehad. We kwamen eraan met z'n 10 en we werden door 1 trainer getraind. En je zat er netjes in je tennispak en je had je tennisracket en je had je tennisschoenen aan. En wat deed die tennistrainer? Die zette ons op een bankje naast het veld. En die heeft van 's ochtends 9 tot 12 uur heeft hij staan te vertellen hoe ze tennissen. Toen kregen we wat te eten. En in de middag mochten er 2 op de tennisbaan staan. En dan mochten wij allemaal kijken wat ze verkeerd deden. En dan gaf hij de commentaar op. Ik zeg, wat klopt hier niet aan? Dus zeiden ze, ja, maar zo gaat het niet. Want als je gaat tennis trainen, dan kom je aan om 9 uur. En om 8:55 sta je op de baan. Ik zeg, dat klopt. Zeg, maar als je nu naar een verkooptraining gaat of naar een managementtraining gaat, komen er allemaal van die idioten bij jou voor de groep. Die staan vanaf 9 tot 12 uur tegen je aan te praten. En als er geoefend wordt, dan is er maar een enkeling die oefent. In plaats van dat ze allemaal oefenen. Ja, zegt er een, maar dat kan toch niet? Want dan zitten er 20 in de groep. Dus dan moet je dus andere oefeningen maken en je groep kleiner maken. En dat ben ik gaan toepassen. En dat groeide Suzanne zo hard, zo succesvol, dat er mensen bij me kwamen die zeiden van, Bart, ik wil voor je werken. Toen ben ik een franchise-organisatie gestart. Ja. Maar dat stond al in mijn beleidsplan. En ik zei in 1981, ik wil niemand op de loonlijst hebben. Dus we hebben het nu over thuiswerken. Dat deden we al sinds 1981. Ja. Ik maakte een kantoor niet groter dan 2 vierkante meter, van 2 bij 2. Want trainers hoorden voor groepen te staan. Coaches hoorden met mensen bezig te zijn. En de dames en heren met wie ik werkte, die werken vanuit huis. Waren aan het bellen of waren aan het tikken of waren andere dingen aan het doen. Dus dat hele denken, dat zat er vanaf de meet direct in. Wat krijg je dan? Dan krijg je succes. We deden het anders dan anderen. En in 1985 kregen we Mercedes als klant. En dat was een enorm succes.
Alleen ik vond Mercedes, qua mensen, vond ik geen aardige organisatie. Dat had te maken met één meneer met wie wij dan dagelijks contact houden. Daar zijn we ermee gestopt. 2 jaar later kregen we General Motors als klant. En General Motors was zo enthousiast over de aanpak, dat er in 1991 gezegd werd, wat je hier doet, kun je dat ook in andere landen. En toevallig kwam DAF ook met die vraag en IBM kwam ook met die vraag. En toen moesten we in 2 jaar tijd in 27 landen vestigingen openen. Dus dan rollen die organisatie uit. We werden groter en groter. En het nadeel daarvan was dat je dus de Nederland-organisatie hebt, die liet ik aan anderen over. Ik kreeg de internationale organisatie, ook franchise. En toen heb ik in 1994 gezegd, toen het allemaal mij iets te veel werd, tegen een aantal mensen, nemen jullie Door Nederland over. En die hebben toen Door Nederland overgenomen. Ik ben verder gegaan met Door International. Okay. En toen verloor ik in 1996 verloor ik de orde van General Motors wereldwijd. Doordat er in Detroit een ander besluit werd genomen. En ineens had ik mijn organisatie niet meer. Toen heb ik Door International verkocht aan de partij die bij General Motors wel de opdracht had. En toen ben ik alleen maar business shows gaan doen en presentaties gaan doen. Dus ik heb in 1994 Door verkocht. In 1996 Door International verkocht. En in 2007 Door Nederland weer teruggekocht. En daar ben ik daar weer mee begonnen. En dat heb ik dan definitief verkocht eind 2017. Ja. Dus sinds dat moment ben ik zonder Door. Ja, nou, volgens mij heb je deuren genoeg. Maar goed, dat terzijde. Op een andere manier. Waar ik heel nieuwsgierig naar ben. Wat is in jouw persoonlijke ontwikkeling belangrijk geweest dat je Door tot zo'n succes hebt gemaakt? Kan je daar iets in aanwijzen? Ja, nee, dat is wat ik net nog een beetje gezegd heb. Mm-hmm. Dat is dus niet trainen zoals dat gebeurt overal bij allerlei traininginstituten. Suzanne helaas nog steeds. Ja. Maar om 9 uur binnenkomen, om 8:55 aan de oefeningen. Oefenen, nog eens oefenen. Dus ik kreeg een trainer erbij, die kwam me heel snel. Ik was amper, ik ben in 1 oktober ben ik voor mezelf begonnen toen met Door. En hij kwam half november, hij zegt Bart, ik wil me bij jou aansluiten. Die had ik bij een ander bureau meegemaakt. En hij ging dus trainen vanaf 1 januari 1982. 82 al, ja. En toen deden we een training klantgericht telefoneren. Iedere training ging altijd door. Dus dan had ik 2 inschrijvingen. En daar ging ik buurvrouwen bij halen, anderen erbij halen. Ik zeg, joh, ik moet een training hebben die vol lijkt. Dus we hadden een training met 9 mensen, waarvan er 3 betalend waren. En 6 waren gasten. Maar ik vroeg dan aan die gasten. Bert was de trainer die dat dan deed. Hoe ging het programma? Oh, hartstikke goed. Bert een goede trainer. Dat goed, dat goed. En dan stelde ik van die subtiele vragen als. Wanneer ben je gaan oefenen? Nee, heel snel. Ik zeg, hoe snel was dat dan? Tegen 11 uur. Oh. Zeg, wat heb je dan voor 11 uur gedaan? Ja, de voorstelronde, die was ook leuk. Bert heeft zijn verhaal verteld en die vertelde een verhaal en die vertelde. Ik zeg, maar daar kom je toch niet voor? Oh, dat is waar ook, ja. We kwamen om te trainen. Ja. Dus dan zei ik tegen Bert, vanaf nu om 8:55 oefenen. Dat kregen dus al die trainers, pasten dat toe. En dan krijg je dus een hele praktische training met oefeningen die ook op papier stonden. Bert kon zo dat afkijken hoe dat dan moest. Dat was helemaal uitgeschreven. Ja. Praktisch oefenen, dat is de formule. Ja. Dat door veel mensen in het begin is nagebootst. Maar heel snel alweer verwaterd. Omdat de meeste trainers willen ze graag over zichzelf praten. Gelukkig vraag jij mij nu om over mezelf te praten. Dus daarvoor neem ik nu het woord. Maar zou je in de training zitten, dan was je lang aan het oefenen geweest. En waar ik nieuwsgierig naar ben, want ja, je hebt een formule die werkt en daarmee ook heel succesvol is geweest en die training succesvol heeft gemaakt en het bedrijf heeft doen groeien. Maar wat in jouw persoonlijke ontwikkeling, want jij hebt ook als mens een ontwikkeling, denk ik, doorgemaakt om steeds die stap verder te gaan en te kunnen gaan. Ja, nou één was de ontwikkeling, dat heeft te maken met het presenteren. Toen ik met Door begon, was ik er wel achter gekomen dat ik aardig kon trainen. Want waar ik werkte bij de andere instituten, daar werd steeds om mij gevraagd. Dus dan kreeg je de herhalingsopdracht. En toen ik dan met Door begon, zeiden de verschillende mensen tegen mij, Bart, jij moet ook gaan presenteren. Ik zei, ja, dat kan ik niet, joh. Doe dat nou maar. Toen ben ik het gaan doen en dat bleek een enorm succes. Wat ik gedaan heb, wat is dan belangrijk in mijn ontwikkeling, Suzanne? Ja.
Dat is dat mensen tegen mij zeggen wat ik dan moet doen. En soms zeggen ze het direct, soms zeggen ze het indirect. Ik ga met Bert. Bert is de man die de eerste trainer was. Ja. Ga ik naar een congres in Amerika. Waar allerlei trainers rondlopen. Die bestaat nog steeds, die organisatie. De ATD. Association Talent Development heet het tegenwoordig. Mm-hmm. En ik loop daar rond in Atlanta met Bert. En ik kom een andere Nederlander tegen. En kun je het voorstellen, dat is een congres van 7000 mensen. Met iedere ronde kun je kiezen uit 40, 50 onderwerpen. 40, 50 zaaltjes. Waar je 's ochtends begint met één grote zaal waarin wordt afgetrapt. Zo was dat. Echt kolossaal. Een beetje te vergelijken in Nederland met de ondernemersweek momenteel. Een beetje op die fiets. Ja. Dus ik loop daar rond. Dan kom ik iemand tegen die zegt tegen mij: Hadi Bart, jij bent hier ook. Goed man dat je hier bent. Hé, maar dit zou jij moeten organiseren in Nederland. En Bert stond ernaast zich. Die vent is gek. Dus we lopen door. Toen kom ik tijdens die 3 dagen nog 2 mensen tegen die hetzelfde tegen me zeggen. Toen zei ik tegen Bert: laten we eventjes op onderzoek uitgaan. Toen ben ik gaan passen en gaan meten. En dat was in 86. En 2 jaar later organiseerden wij het M&M-congres in Doorn. Met geen 7000, maar tegen de 1000 deelnemers per dag in de bossen van Doorn. Het complex is nog steeds, dat heet Zonheuvel. Maar daar liet ik tenten neerzetten om aan de juiste zalen te komen. En weer 2 jaar later, in 1990, huurde ik de Kuip af. Daar organiseerde ik zo'n congres met 2500 mensen per dag. 2500 over de 3 dagen. Met zalen op de tribunes gebouwd. Allemaal doordat dan mensen tegen me zeiden van: jij moet het doen. En de Kuip in Rotterdam vond ik ook iets onmogelijks. Maar iemand van Opel zei tegen mij: joh Bart, je moet de Kuip afhuren. Ja, dat kan ik toch niet, man. Nou, dan ga je het doen en blijkt dat je het wel kunt. Dus het is wel altijd luisteren naar mensen met halve en hele signalen. En dat is het meest belangrijke geweest in mijn ontwikkeling of carrière, hoe je het noemen wilt. En als ik dat even zo tussen de regels luister, lijkt het wel alsof die mensen jou steeds een stukje vertrouwen gaven in een nog grotere stap te maken. Of een andere stap te maken. Heel goed gehoord. Want als ik datzelfde vertrouwen had gehad als keeper zijnde, had ik het Nederlands elftal gehaald. Alleen, dat had ik niet. Want op het moment dat ik een bal niet pakte, dacht ik van: ik heb de bal niet gepakt, ik ben niet in vorm. Ja. En het gekke is, presenteren, het is voor mij nog steeds iedere keer weer dat ik dun in mijn beroep doe. Knikkende knieën. En helemaal gefocust. Als ik tegen mijn dochter zeg: ga je mee? Zegt ze: nee, want je bent niet aanspreekbaar. Ik heb niks aan je. Maar als ik eenmaal op het podium sta, dan is dat weg. Dan is het helemaal over. En dat had ik als keeper zijnde nooit. Dus dat vind ik helemaal een mooie ontwikkeling. Ja, dankjewel. Ik ga je een volgende vraag stellen, want ik wil nog veel meer van je weten, Bart. In 2015 heb je een interview gegeven voor 7D TV. In dat interview sprak je over het belang van mensduurzaamheid. Ja. Ik vond het een heel mooie term. Je gaf daarbij ook de uitleg van: als je als sporter een jaar lang niet traint en aan jezelf werkt, dan ga je het jaar erop geen prijzen winnen. Als je kijkt naar de tijd nu, hoe houd je als bedrijfseigenaar of als leidinggevende jouw mensduurzaamheid op peil als zoveel mensen thuiswerken? Oh, fantastisch. Dat is zo mooi te doen. Maar dan komt mijn voorsprong van 1981, dat ik te maken heb met thuiswerkers. En de meesten zijn er allemaal nu mee geconfronteerd. Die verzekeringsmaatschappij waarvoor ik werk, die heb ik al een paar keer gezegd in de hele aanloop naar corona, zonder dat ik wist van corona: waarom laat jij iemand die in Rotterdam woont naar het kantoor in Nieuw-Vennep komen? Waarom laat je iemand vanuit Apeldoorn naar Nieuw-Vennep komen? Dan kreeg je allerlei verklaringen, maar nu is hij helemaal overtuigd dat thuiswerken werkt. Dat betekent dat je wel een heel andere structuur moet hebben. Zo ben ik ook nog een website begonnen, hetend Samen Apart Thuiswerken, in het begin van de coronatijd. Maar dan ga je dus gezamenlijk beginnen met een dagstart. Ik ben nog een voorstander zonder thuiswerken van dagstart, maar dan nu helemaal. Dus je begint met een dagstart van 10 minuten, waar de mensen allemaal op inzoomen, of via Teams op binnenkomen, of hoe je het maar noemen wil. En je trapt dan af. Dan heb je op de rest van de dag een aantal contacten en pauzes gepland, maar vooral ook pauzes om te bewegen. En dan heb je aan het eind van de dag nog een dagslot, waar iedereen weer eventjes bij elkaar komt. Nou, als je dat goed organiseert, dan is dat perfect te doen. En dan vergroot je dus de duurzaamheid van die mensen. Want er zijn heel veel mensen, dat heb ik ook geleerd toen ik zelf nog een keer een kantoor begon in België, waar iemand dan werkte.
En die zei na 6 maanden, Bart, ik red het niet, want ik zit helemaal alleen. Want die werkte daar alleen en verschillende trainers in de verschillende delen van België en ook nog thuiswerksters, die vonden het mij helemaal niks. Maar toen werkte het zoomen nog niet, want dat was 2003. En toen kwam het beeldbellen nauwelijks voor. Maar in de doortijd, in de beginjaren, hadden wij altijd iedere zondagavond telefoonoverleg met de trainers. En dan keken we de week vooruit. Het is allemaal wel te doen. Maar het is alleen een kwestie van organiseren en vooruitdenken. En dat doen te weinig mensen. Dus dan als je duurzaamheid wil hebben, gaat het erom, hoe ga je er zorgen dat de mensen de hele dag enthousiast zijn? Hoe ga je er zorgen dat de mensen het hele jaar enthousiast zijn? Hoe ga je dus ook zorgen dat wanneer onze branche van trainers en opleiders, die loopt qua seizoen tot aan de schoolvakanties, de zomervakantie, dan kun je er nu van uitgaan dat je 8 weken een coronaperiode hebt, dat er nauwelijks wat gebeurt. En dan krijg je dat er vanaf september dat het weer gaat spelen. En het onhandige is dat veel trainingsinstituten in de aanloop niks doen. Wat ik met Door altijd deed was, de week voordat het seizoen begon, gingen wij op kamp. Dus trainen, een soort bootcamp. Trainen met elkaar. Inhoudelijk, qua presentatietechnieken, omgaan met apparatuur en dat soort zaken. Als je dan mensen had, medewerkers had, die thuis werkten, op kantoor waren en die je er niet bij betrok, dan waren zij ook 8 weken lang heel rustig bezig geweest. En ineens komt dan het seizoen er weer aan. En september is altijd de drukste maand van het jaar. Dan begint iedereen te klagen dat ze het werk niet aankunnen. En dan denk ik bij mezelf, hier klopt iets niet. Dit lijkt op mijn sport. Want wij gingen vroeger voetballen. Dat deed je tot half mei. Dan had je nog een paar toernooien tot begin juni. Dan was er 4 weken vakantie. 6 weken vakantie. En dan mocht je weer gaan trainen. En dan had je totaal geen conditie meer. Dan stond je soms over te geven naast het veld. Je was helemaal kapot. Dus dat betekent mensen die hard werken tot aan de zomervakantie. Op kantoor, in de productie. 4 weken niks doen. En dan we gaan beginnen, komen conditietekort. We beginnen altijd te klagen over dat er te veel werkdruk is. En dat ze het niet aankunnen. Dus ook die moeten we leren van de sport. Dat er gewoon een inwerkprogramma is direct na de vakantie. Een rode draad die mij opviel in mijn online speurtocht naar jou is veranderen. Veranderen. Je hebt zelfs een veranderhuis ingericht met kamers waarin je volgens mij een veranderproces kunt doorlopen. En het tijdelijke abnormaal of het nieuwe normaal of de 1,5 meter samenleving, dat vergt nogal wat van ons aanpassingsvermogen. Ja. Wat is nu een tip die jij zou willen meegeven aan ondernemers en leidinggevenden in hoe deze veranderende tijd toch de regie te nemen? 1 is, accepteer de situatie. 2 is, klaag er niet over, zie het als een kans. En het 3 is, ga er wat mee doen. Maar ga vooral wat doen met de signalen. Als je Albert van der Linden neemt, of is het Terlinder, is het ook alweer, van Stage Productions en de Mol, die heeft goede besluiten genomen. Hij klaagt niet over de situatie. Natuurlijk vindt hij het jammer. Natuurlijk vindt hij het allemaal moeilijk. Maar die zegt, als de medici zeggen dat corona pas overwonnen is als we een vaccin hebben, dan moet ik niet hopen, zei hij een week of 4 geleden, dat wij in het najaar weer theatervoorstellingen kunnen gaan geven. Dus die heeft het nu getild naar volgend jaar maart. Dat is al een heel verstandig besluit. Dat wil niet zeggen dat dat nu rooskleurig is, want hij moet heel veel dingen overbruggen en heel veel ellende moet hij overwinnen. Maar door dat te accepteren, ga je dus makkelijker die ellende overwinnen. In plaats van dat je blijft hopen dat het toch anders gaat worden. Dat je toch voor volle zalen kunt gaan staan. En hij zegt nee, ik hou gewoon rekening dat het maart is volgend jaar. Dat is dus daarin juist naar handelen. Want ik heb ook nog een vraag van Rutger van Drongelen, om precies te zijn. Ik heb hem gevraagd, Rutger, van joh, jij kent Bart. Jullie zijn allebei ondernemer. Volgens mij kan daar in jullie beide situaties het woordje ras ook voor geplaatst worden. Rasondernemers. Dat kan niet. Ik ben een zoon van een ambtenaar hoor. Oh, durf jij je koers drastisch aan te passen op het moment dat je een goed verkopend concept hebt? Ja, dat heb ik onlangs gedaan. Met die 16x16. Dus zet ik alles overboord en dan moet ik investeren in ICT. Dat geld heb ik dan niet paraat. Maar ik doe het en ik zet het op zijn kop. En wat zijn, ik zou hem bijna in kunnen vullen, maar dat ga ik niet doen. Wat zijn dan beweegredenen om voor zo'n aanpassing te gaan?
omdat ik dan vooruitkijk en zie dat het niet anders kan. Soms is dat heel duidelijk. Neem nog even de Kuip in Rotterdam. Wij huren de Kuip af voor dat congres. En ondertussen is er een directiewisseling. Hans Kraaij senior was directeur van Feyenoord en ook de Kuip. En daar hadden we een deal mee gemaakt. Maar toen kwam er een nieuwe directeur. Die zei, ik heb niks met die afspraken te maken. Ik verdien hier te weinig aan. En hij plande toen het concert van Prins. Plande die op zaterdagavond voor de week van ons congres. Wat betekende dat? Wij zouden op zaterdag al gaan inruimen. Omdat er zalen moesten worden gebouwd op de tribunes van tentdoek. Niet een normaal podium, alles werd op maat gemaakt. En toen kregen we dit bericht. En toen konden we na het afbreken pas op maandag gaan beginnen. En op woensdag begon het congres. Dan kun je 2 dingen doen. En zeggen van, het gaat niet meer door. Kun je ook zeggen, we lossen het op. Toen we dat gingen oplossen, kwamen ze met een nieuw iets. Toen zeiden ze, je mag niet over het veld lopen. We hadden juist het veld als centrum gemaakt. Toen heb ik vlonders laten komen en groen tapijt eroverheen. Op het laatst hoefde dit ook allemaal niet. Toen doen wij de try-out op dinsdag. Toen blijkt dat het geluid tussen de zalen verschrikkelijk is. Dat je elkaar hoort met de versterkers. Toen heb ik een vriendje van mij gebeld, die in de bouwmaterialen zat. Die heeft toen 20 vrachtwagens met isolatieblokken laten komen. Die hebben daar opgestapeld. En als het dan allemaal klaar is, dan zeg ik, ja, het is gewoon gegaan zoals het moest gaan. En ik heb er ook geen stress van gehad, maar je hebt voor alles oplossing. Dus het is wel steeds denken en oplossingen. En dat doen veel te weinig mensen. Wat je nu ook vanuit verschillende hoeken hoort, is dat mensen door al dat thuiswerken bij zichzelf ook te raden gaan. Hè? Wat word ik hier blij van wat ik doe? Dus er zijn een aantal facetten zeg maar, uit mijn werk weggevallen. Ik heb het ook een aantal keren meegemaakt toen ik in loondienst werkte. Er waren bedrijven of een aantal mensen die vanuit een passie, op een zolderkamer of een kelder, dat is maar net hoe je het noemen wilt, begonnen waren. En gaandeweg veranderde de organisatie. Door het succes, door ontwikkeling die mensen meemaken. En heel vaak zag je dat mensen hun plezier verloren. Ze verloren het plezier in wat ze oorspronkelijk zoveel energie gaf. Op het moment dat je dat merkt, dat je dat in de gaten hebt bij jezelf dat dat gebeurt, want dat lijkt me een heel belangrijke stap. Wat kun je dan doen? 2 dingen. 1 is je zaak verkopen. Ja. 2 is het totaal anders doen. Wat sommigen dan doen, dat heb ik ook geprobeerd, om dan een directeur aan te stellen. Maar dat werkt ook niet, want je gaat je irriteren aan die ene directeur. Die doet nooit wat jij in je hoofd hebt. Wat de meesten doen, is die gaan vluchten. Die gaan vluchten door in het bestuur plaats te nemen. Gaan vluchten om dagen te gaan golven, zogenaamd als relatiemanagement. En eigenlijk moeten ze maar 1 ding doen, dat is in die spiegel naar zichzelf kijken. Vind ik het niet meer leuk? Oké. Wie laat ik dan zorgen dat hij overneemt wat ik momenteel doe? Want als je dat niet doet, dan gaat die zaak naar de knoppen. Ja. Dan gaat het soms over op kinderen. En niet alle kinderen zijn in staat om die zaak over te nemen. Dus dan heb je weer een ander probleem. Maar gewoon knopen doorhakken en zeggen van, ik stop er dan mee. En dan kijken of je dan toch ik heb het nu laatst gehad in 2017. Dat ik echt het plezier niet meer had. Dat had ik dan al eerder. Dan ben ik toch gaan zoeken. Toen heb ik tegen de nieuwe generatie gezegd, jongens, neem het maar over. En geld speelt dan geen rol. Want je moet van dat probleem af en je moet jezelf weer terugvinden. En Suzanne, dat heeft bij mij langer geduurd dan ik dacht. Dat heeft minimaal 1 jaar, 1,5 jaar geduurd. Ik wist niet dat ik zo ver weg was. Ja, het gaat natuurlijk ook niet van de een op de andere dag dat je verder weg raakt. Nee. Het gaat heel geleidelijk. Nee, klopt. Ja. Het is als een huwelijk. Het is als een relatie. Ja. Dat gaat ook net van een op de andere dag ineens stop. Dat gaat ook altijd langzaam het kaarsje uit. Ja. Dankjewel voor je openheid. Ja, daarmee zijn we ook aangekomen bij het einde van het interview. Ik heb een praktische vraag nog voor je. Waar kunnen mensen je online vinden? Waar kunnen ze me vinden? bart@bartvanluik.nl. En Luik is met U, lange ei, K. Lange ei, ja. Ja. En dan eindig ik met een allerlaatste vraag. Welke positieve verandering hoop je ook na de coronaperiode te blijven zien? Positieve verandering. Dat de mensen door blijven gaan met veranderen wat ze nu gewend zijn. En niet weer teruggaan naar de vastgeroeste houding. Maar juist de draad op blijven pakken. Die hebben ze al opgepakt. En nu daarmee doorgaan.
En iedere dag blijven zoeken naar nieuwe ideeën, naar creatieve ideeën. Doe je dat niet, dan is er een slogan: zaken doen of ondernemen is als een auto. Het gaat niet vanzelf alleen bergafwaarts. Nou, we moeten voorkomen dat we weer bergafwaarts raken. Want ik vind vliegen voor €29 naar Barcelona is bergafwaarts. Dan is de markt verkeerd bezig. Vooral als die luchtvaartmaatschappijen dan nog geen BTW betalen en nog verder geen belasting betalen. Dan is dat allemaal niet slim. Dus iedereen op dezelfde manier behandelen. En van ieder probleem, van alles wat verkeerd gaat, een kans maken, een oplossing voor vinden. En die zijn er altijd. Dankjewel. Dankjewel voor dit mooie einde van het interview, Bart. Dankjewel. En dan volgen hier de 6 tips van Bart. Nummer 1. Als je iets wilt leren of kennis over wilt brengen, richt je dan op doen. Doen, doen, doen. Oefenen, oefenen, oefenen. Nummer 2. Bart heeft enorm veel successen gehad in de oprichting en groei van het bedrijf Door. Belangrijk in zijn persoonlijke ontwikkeling zijn enerzijds zelfbewustzijn van waar je goed in bent. Anderzijds is het belangrijk in staat te zijn om te luisteren naar de positieve feedback van anderen. Vind daarin je vertrouwen en ga het vervolgens doen. Nummer 3 gaat over mensduurzaamheid. Volgens Bart is dit ervoor zorgen dat mensen de hele dag enthousiast zijn. Liever nog het hele jaar door. Hoe vergroot je nu de mensduurzaamheid, ondanks de afstand door het thuiswerken? Zijn tip, gebaseerd op eigen ervaring al heel lang geleden, is: start de dag met een gezamenlijke aftrap van 10 minuten. Laat mensen beweegmomenten inplannen gedurende de dag en sluit de dag weer gezamenlijk af. Belangrijk hierbij zijn goed organiseren en vooruitkijken. Tip 4 gaat over alle verandering die de coronamaatregelen met zich meebrengen. Hierover is Bart heel duidelijk. Accepteer de situatie. Zie de situatie als een kans en ga er wat mee doen. En dan vooral ook met de signalen. Hopen op verandering of terug naar het normaal of naar het hoe het was, heeft geen zin. Want door het te accepteren wordt het veel eenvoudiger de minder leuke dingen te laten zijn voor wat ze zijn en nieuwe kansen te zien en te ontwikkelen. Tip 5 gaat over problemen. Want je kunt van elk probleem een kans maken. Elk probleem heeft minstens 10 oplossingen. Dan de 6e en laatste tip. Als je je plezier verliest in je werk of in je bedrijf, kijk jezelf dan eens goed in de spiegel en maak een keuze. Stop ermee. Of maak een verandering die dusdanig is dat je er weer plezier en energie uithaalt. En wat je vooral niet moet doen, is vluchten. Ik zou zeggen, heel veel plezier.